We praten over die balans van aan de ene kant wat de minister-president heel graag wil, namelijk het aanjagen van de economie, meer economische groei. Frankrijk moet hervormen zodat ze meer kan leveren, in feite meer geld kan verdienen voor de Europese Unie. Ik zou dan graag dan zoeken naar die balans, want tegelijkertijd is het dan zo dat Brussel het Frankrijk onmogelijk maakt om bijvoorbeeld genetisch gemanipuleerde mais te weren. Brussel zegt dan, nee, Frankrijk, dat moeten jullie gewoon maar toestaan op jullie markt, want dat is gewoon goed en we gaan daarmee door. Vindt de minister-president dat Brussel daarover mag gaan? Of mag Frankrijk zeggen, wij vinden economische groei prima, wij vinden landbouwontwikkeling prima, maar wij willen geen genetisch gemanipuleerde gewassen, wat Brussel ook zegt? Nou, ik heb al veel voorbereid, maar niet op genetisch gemanipuleerde gewassen vanavond. En daar ben ik ook daar gaat de Europese Unie over. Voorzitter. Ja, maar even naar het punt gaan wat mevrouw Thieme in de kern aansnijdt. En dat is, laten we nou Frankrijk pakken. Frankrijk heeft een schuld ten opzichte van nationaal inkomen die inmiddels rond de 100% is. Heeft hele beperkte economische groei en een hele hoge werkloosheid. In Frankrijk staan heel veel mensen op dit moment aan de kant. Die zijn niet aan het werk. Dat vind ik verschrikkelijk. En ik ben ervan overtuigd, als Frankrijk ambitieuzer zou hervormen op het gebied bijvoorbeeld van de economie, op het gebied van de gezondheidszorg, de sociale zekerheid, dat je per saldo een hogere kwaliteit levert, meer mensen aan de slag komen, meer mensen uiteindelijk ook kunnen profiteren van die hervormingen en er ook meer geld beschikbaar is om de mensen die daar niet in mee kunnen om die op een fatsoenlijke manier op te vangen, zoals we dat in Nederland gedaan hebben. We hebben zoveel hervormd hier in de afgelopen 4-5 jaar dat onze AOW en onze gezondheidszorg nu voor de komende tientallen jaren te financieren is. Toen we begonnen 4 jaar geleden met het kabinet, hadden we een enorm tekort op deze grote arrangementen. Nu, dankzij dit kabinet van Partij van de Arbeid en VVD, zijn die voor de komende tientallen jaren gezekerd. Zodat er ook ruimte is om te investeren weer in andere zaken die belangrijk zijn. Dat wens ik ook Frankrijk toe. En als Frankrijk dat doet, en daar komt hij, dan voldoen je ook weer aan de belofte die we met elkaar gedaan hadden bij de Europese samenwerking, namelijk dat je gezamenlijk beweegt naar een hoger niveau. Mevrouw Thieme, voorzitter, Europa gaat over landbouw. Bijna de helft van de begroting gaat over landbouw. Ik verbaas me erover dat de minister-president weer iets niet ziet aankomen als het gaat om landbouw. Ik verwacht van de minister-president dat als hij zo niet wekelijks in Europa is, dat hij dan weet wat er speelt op het gebied van landbouw. Voorzitter, het gaat hier om het vraagstuk of Europa of Brussel mag interveneren in een nationaal beleid als het bijvoorbeeld gaat om zoiets ethisch als genetische manipulatie. Brussel verbiedt Frankrijk om genetisch gemanipuleerde mais te weren van de markt. Dat verbiedt Brussel. Is dat iets waarvan de minister-president zegt, nou inderdaad, ik vind ook dat Brussel daarover gaat en dat allemaal in het kader van economische groei, dat staat boven alles. De minister-president. Het pleidooi wat ik hou vanavond is dat willen wij ook in de aanloop naar 16 september en de discussies die ongetwijfeld daarna nog plaatsvinden over hoe kun je ervoor zorgen dat die Europese samenwerking relevant is en waarde toevoegt in het leven van mensen, dat we dan moeten proberen, dat is mijn pleidooi en als u het er niet mee eens bent, dan doen we het. Nou, u gaat erover, ik kan niet in mijn eentje het debat bepalen, maar dat we proberen dat te doen op een paar grote hoofdlijnen. En heel eerlijk, ik zei het al eerder, ik heb het niet voorbereid in dit debat op de genetisch gemanipuleerde mais. Spijt me. Mevrouw Meij, voorzitter. Tweede interruptie. Het gaat hier over waar gaat Brussel wel en niet over. En dat als we het hebben over geborgenheid, als het gaat om gedeelde waarden in Europa, dan gaat het ook over ethische kwesties. Dan gaat het bijvoorbeeld over of Europa mag gaan over het al dan niet toestaan van genetisch gemanipuleerde gewassen. Wat een heel groot Europees thema is. Dat is niet een klein dingetje waar de Partij voor de Dieren het over heeft. Dat zijn de dingen waar Europa over gaat. Dus ik begrijp dat de minister-president daar nu niet in detail over kan spreken. Maar ik vraag hem ook niet om uit te leggen hoe het met mais zit. Ik vraag of Brussel zulke zaken mag gaan bepalen voor soevereine staten die wij kennen in Europa. Dat is de kernvraag. Ik geef het op, voorzitter. Ik wijs naar het vorige antwoord. Mevrouw Meij. Ik hoop dat mijn vraag iets meer antwoord